Ja. We hebben een lokbench, jongen. Ja, hier hebben we het. Terug te winnen. Hier hebben we het verdiend natuurlijk. En nee, nog eenmaal. Troelala, troelala, troelala. Nee, dat ben geen beelden van dit hier. Dat zijn de beelden van Verlien hier, van de kampioen van de SKS 2014. Maar wat gaat hier ik hut voorbij, want het is alweer 2015 en je bent wel weer met het eerste scootjesjournaal. Al 70 jaar zullen die scootjes over die Frieske marren en elk keer is het weer bijzonder. Ik joe het weer bij Grauw. En daarover praten we vanzelfs nu met de twee vissers, de twee douwers ik, van Snits en van Grauw. En vanzelfs een analyticus, Joet is dat Age Veldboom. Hij liet zijn licht schijnen hoe de zielerij Joet bij Grauw en wat zijn verwachtingen ik wien en of die goed kwam binnen. En wij naar je rubriek, we gaan op ziek naar de ultieme scootjefan. Waar weet het meest van het scootjezielen? De prijs, dat vertellen we later nog wel in deze uitsturing. Maar goed, er was zielt. En voordat al die scootjes je er maar op gaan, is het al lekker drok. Ben je nog scootjefans? Ja, wat is het toch heerlijk om je wet te wezen bij dat scootjeziel. En ik weet zeker dat Age Veldboom dat ik vind, die Joet ik bij u te gast is in het scootjesjournaal. Age, krijgen wij waarom uit Frankrijk van vakantie. En dat scootjeziel er mooie bijwezen vanzelfs, zeker als je Age Veldboom hiette. Maar wat waren die verwachtings nou, vlak voor dit kampioenschap? Nou ja, de eerste wedstrijd is natuurlijk, het gaat wel los. En dan ben je benijd van wat er al de winter gebeurt. Er zijn scootjes die ben op een koplijn, die gaan helemaal naar je coating krijgen. Er zijn gewoon die gaan naar je zeil. Er ben voor de helft verbouwd. Neem het scootje van Ljouwert. Er is een wereld om gebeurd. En er zijn teams die ben geweldig in training geweest. Nou, en dat moet er dan Joet uitkomen. En nou ja, dat is kreks aan de eerste dag. Dan ben je zo gespannen van hoe zal dat komen. En dan Sandai, maar zo'n mooie wien. En dat is gelijk een geweldige opening van dit seizoen. Ja. En er wie één scootje bij die weer, nou ja, oud nee is. Langbaar. Ja, nou, en wat bijzonder. En wat broezen ze er toch. Maar de oude grienen van Langwaar. Hoe lang hebben ze net zield met dat schip van destijds van Jacob Huisman, uit de street. En wils iedereen zei, ja, maar dat is een topper. En dan komen ze met dat oude schip wat er jaren in Langwaarlijn had. En ze winnen er fantastisch bij. Wat een prachtige zielerij van die Langwaarders. Joet. Ja. Nou, super. Wij praten dadelijk vanzelfs verder met Age en de twee douwers hoe de wedstrijd. Maar dat kan net zonder het wedstrijdverslag. En dat doet vanzelfs Elke Lok. En die wiest dus even op de tradities. Al 70 hier doet het dat bij de SKS op volslijn dezelfde wijze. Alle scootjes slepen van oude Halbertsma fabrieken en dan naar de wierde hier. En dan gaan ze heen. Maar de spanning aan boord is volber. Oh, wat vielen die mensen dan. Ik wist wel oorieske bentjes in de kont, sierenletten. Want Asus is er die spanning van die wedstrijd. En die is er al vrij gauw, want het zult spannend wezen dit seizoen. En bovenin zitten ze al eer te klimmen. Zitten de hele mannen en Jereveen haast in elkaar om maar zo heug mogelijk bij die tonnen bij te komen. Want dat is de goede start als je dat station. Daar onderin bij de markt, bij de wiede hier, met een prachtig cruiserrek inlei van de media. En hier komen ze dan onelkoor Jereveen en de hele mannen. En ze zitten even te klimmen en Jereveen wat op naar de fokker even. Maar er komt een lietse squark in. Maar dan is alles goed op wij. Maar een moeilijk cruiserrek weer. Het jonge. Ja, ze komen dan bij de wal. En bij de wal wij komen, ja, je kan net in één keer wegdraaien. Kan je achterin langs, kan je voorin langs. Eerder een beetje clementie met elkaar. Nou
ja, Sassiert het alweer wat in de ziel en iedereen helle op die wijze zijn positie. En Langwaard maakt er 4 achterlangs hier bij Allier. Maar die komt wel naar voren, maar die kan wel heugje. En dan gaan ze Allier over stuurboord voort. En dan komen ze bij de orenkant te lanen. Prachtig cruiserek om te zien. Ik van 4 oud, want iedereen ziet bij elkaar en ze koor alles en alles nog gebeuren. Hier ging Joure en Akkerem gaan naar de kantje. En daar is Joure dan. En Joure die draait, die shot naar even. En Hans Meesma zit er voorop en die zal aanstaan wel brullen dat ze draaien kennen. Maar ze gaan elke meter bij het waltje langs om zo 4 mogelijk naar voren te komen. Ja, zegt Hans Meesma, draai nou maar en gaan die kant maar uit. En dan komen de Jousters, maar die komen net helemaal goed uit. Op dat moment de meesten nog net. Dat zal letter in de wedstrijd wel heel oors worden. Dat zien we nog wel zien. De Jousters die gaan op wij om verder dit cruiserek in. Maar daar zou je in de vierde al oren zitten. En dat ben Snits. Nee, Snits die zit in de midden nog. Die maat Beliersjaan hult hij. In die klimmerij van het Lavierien komt Snits hult hij net goed uit. En ik ken een woord die komt 4 achter. En dat ben toch de favoriet. Neesje Grauw, de kampioen van vorig hier. Die gaat voor het heulenspel langs. En een tankje Grauw komt eerst op de tonnen. Maar dat zal nog net zo wezen. Want er zijn nog een paar oren. En die strijden ik mij. Want hier is ineens wat zijn. En komt hij voor het heulenspel langs. Dat is, het zit er een beetje aan te kniepen. Want ze komen wel bij de tonnen. En ze lezen wel over de goede kant. Ze gaan wel van die meesten langs. Maar je mij pas draaien. Als je alle meesten voorbij binnen verzels. En dan zien hoe het bij die tonnen uitkomt. Van bovenaf. Wat zijn draait. En dan kan Grauw die tonnen bereiken. Want dan zullen ze nog eerst om die tonnen komen kennen. Maar er zit Langwaar al tussen. En Langwaar scoot met volle zeilen. Scoot die eigenlijk Grauw aan de kant. Maar ja, die maakt er zelf ik Beliersjaan zien wat zijn. Die boven langs komt. En zo is het een prachtig geklinjem in de eerste route. Om het heugst bij die tonnen te komen. En om voor te komen. Maar daar komt de Walsijners aan Klaas van der Meulen. Die neemt voor het eerst in zijn leven de eerste positie in het klassement van de scootjes. Zwart zolang het wordt. Want iedereen shot wel dat dit een vreselijk spannende wedstrijd wordt natuurlijk. Want ze gaan eigenlijk side om side de 10 in op wij naar het eiland, het starteiland. En dan om de tonnen daar. En dan komt de rest, die komt er achterom. Dat is een prachtig veld om te zien. Want er wordt vol op strijden om elke meter. De Zuidwesthoek komt er voor het achteraan. Er zit een lemmer nog, die zal letter wel wat uitzakje. En dan komen al die oren die het graag naar voren willen. En het is een geklinjem van je welste om daar te komen. De akkermers die komen hier bij de tonnen even zien als ze eromheen komen. En dan gaan Jenne Woord en de hele mannen haast een ervaringen met Jenne Woord. Een eindje oudhoren, die wie ik het slachtoffer van de eerste tijd. Maar dan verschoven we de camera even naar de pik, maar werd ze om de tonnen komen. Wat zijn als eerste, Langwaar als tweede en Grauw als derde, dus het Westhoek als vierde. En er zit de Lemmer als vijfde achter, maar die zullen we weer omvallen. Maar een prachtig beeld. Show hoe dicht dat die skippen al hier bij elkaar zitten en hoe deun als ze al hier op elkaar zitten. Ze komen elkaar heel wien absoluut net voorbij. En dan krijg je dus in het vaderwiense rek dat ze al hier zo heel dicht bij elkaar zitten bluwen. En maar zie je maar naar de positie werd ze jocht op haar om aanzes goed om die tonnen te komen. Het was een hele situatie bij die onderste tonnen. Om daar hulp omheen te komen. En sommigen die moesten wel 5, 6 zo'n breed moesten ze daar pas omheen. En dan kom je net zo gauw meer naar voren verzels. In een wedstrijd die echt heel mooi weer voor het publiek om te zien. Omdat er ik nog een soort wisseling in zie. En dan zie je deze man al waar bij verzeld. Nou, wat zijn? Nog steeds voorop. Even een vraagtekentje stellen. Want ja, je rennen wel voorop in het cruiserek. Maar ze sjoggen al om. En ze sjoggen naar haar omheen. Wat gebeurt er al hier? Ja, dat gaat Langwaar door al van Walds Eindlands. En Grauw maar er ik al hier ergens zitten. En de Zuidwesthoek komt erbij. Het was een hele spannende situatie. Waarin wij dachten dat de eerste trein Grauw maar die nog achter Langwaar langs en draait dan. Maar ja, dan komt er aan zo de goede kant weer om als Langwaar draaien. Maar. En ja, en dan kan Langwaar er verloren. Wie trouwens wel de hele mooie, cruciale situatie van de wedstrijd. Daar komt Langwaar. En Langwaar mat toch. Die mij net draaien voor de kop van Grauw. Dus hij mat wacht je. En dan steekt Douwe Visser van Grauw
hem omheug. En dan juicht het publiek op de kant al. Want ja, de Grauwste die sla hier de slag van deze midje. Die komen binnen terug. Mooi gang. En Langwaar had geen gang. Johannes Meter die maakt even met de zeilen klapperen. En dat betekent dat Douwe Visser, de kampioen van Vliedend hier van Grauw, die leidt voorop. En hij zal die positie net meer afstaan. En hij de prachtige beelden van Grauw en omkrieten. Dat je zag dat dan Grauw weer uit de 10 komt, werd het heel wie. En werd dus de meesten eigenlijk volle minder te zien hier als in oren hier. Dat hij wel eens Lavière wurm had. En dan zit Langwaar daarachter. Maar ik, Langwaar, zou het nog heel dreig krijgen. Zat de meeste dreig hier. En zeker achterin werd Snits alle ellende van de wereld hier. Maar die komt er pas achteraan en die weet helemaal net meer wat er heen. Maar de zeilen klappen, oer en wer. En er wordt raast om het leven en draaien en dit en dat en dat. Zo weer er volop strijd. Maar ik voorin, hè. Want de Zuidwesthoeker die rond naar voren en die pakte wat zijn. Die dacht van wij willen erbij blijven en wij willen ik naar voren. En zo zitten dan achterin de beide matje door. Wat mooi, hè. De Douwe Visser, altijd kampioen van Snits. En de man van Jennewaard, die dachten dat ze misschien wel kampioen willen kunnen. En Douwe Visser, die helle zag vaak de geek heen werd dat de Bruts was achter en de moest eerst even meidje. En die zou als laatste binnenkomen. Maar hier is de runner-up. Want hij ziet het een beetje op het vinkentouw. Maar in het laatste roetje de kamer naar voren. En toen kon de Joure helemaal alles skimmeisje. Die kon van Langwaar komen. En Langwaar bleef van wat zijn. En wat zijn die zetten hier op dit moment de Zuidwesthoeker de voert was. En zag hij de stand van deze wedstrijd bij elkaar. Want Zuidwesthoeker die koer net op de goede manier om die tonnen komen. Zodat er de oren voorgaan litten moest. En zo kregen we dus de situatie bij de finish. Met het grootste publiek allereerst die te klappen van deze juichende meesken. En niet heel blij binnen, maar alweer een oerwinning. Werd een tweede plak weer van Joure, de verrassing. Want de laatste route in één keer van 5 naar 2. Geweldige prestatie. En dan de derde dat weer Johannes Meter van Langwaar. Vorig jaar winnaar, maar heel blij met zijn derde plak op dit scootje. De Douwers zijn al druk met elkaar impeteren hoe deze wedstrijd praten we dadelijk zo naar. Maar eerst even de uitslag van Joet. Grauw wint dus op eigen wetter. De Jouwer knap tweede. Langwaar met de Ardenijen, zo neem ik hem maar, op het derde plak. Wat zijn vierde. Akrum vijfde en de Zuidwesthoeken op het zesde plak. Jennewaard wordt zonde Joet. De Lemmer op het achtste plak. Het Jereveen negende. Drachten tiende. Ljouwert elfde. Tolfde de hele mannen. Huzum trettende. En de onfortuinlijke Douwe Visser eindigen op het laatste plak. Nou, zou ik eigenlijk voor het medaille beginnen kunnen douwen, maar dat doe ik lekker net. Want ik begin met de winnaar. Winnaars, die winnen altijd het belangrijkst. Dit weer genieten, of net? Ja, dit weer super media voor ons. Fantastisch. Daar ziet dat puur genieten in. Ja, dat is de win natuurlijk. De win. De winrichting weer prachtig. Ja, en dan zit ik zelf 2 uur te genieten van de bemanning. Hoe die geweldig ontbeurlijk is. Is daar überhaupt tijd voor? Ja, dat moet ik tijd even hebben, want hun moet het goed doen, dan hoef ik niks te doen. Ja. Dan, we hier krek even in het wedstrijdverslag ziet het. Ik al die hele mooie situatie. Maar Langwaar, kunnen we denk ik direct nog wel even zien laten. Hij staat van tevoren berekenen van dit Gitsa? Nee, dat komt je. Wat zei je? Dat komt je. Dat komt je? Ja, dat mag het zijn. Nee, daar leeuw ik niks van. Dat ziet even mooi. Douwe, leeuwst dat je ook komt? Ja, Douwe zei dat, die had het beleefd. Dus, Ja, nou even het eerlijke verhaal. Kun je dat inschatten van tevoren van nou, sa precies? Ja, natuurlijk is het inschatten. Ja, nou dus. Ja, nee, maar kleer dat. Maar ja, goed, je kan ik misgokken. Ja, nou, ze draaien nog recht de betiet, dus dat vond ik net helemaal leuk. Nee. En dan mist weer een paar meter, maar we redden het nog steeds. Je redden het op. Ja, dus we moesten wat veiligheid inbouwen. Maar natuurlijk, we weer nog een wedstrijd. En jij is dan dat gejuich aan de kant? Jij is dat? Ja, maar dat lukt dan zelf ik natuurlijk een heel soort. En dat juist wel, maar dat is kicken. Ja. Maar dat is het speeltje, dat is wedstrijd. Ja. Agen, dan vond dit het cruciale moment. Ja, het cruciale moment. Het wie hield dit nog dat Langwaar de voorlei en dit wie het moment dat en we zagen gebeuren bij de tonnen. Bakboord, shearboard, nou, hij moest er achterlangs en een doek ertussen. En hij roen hem correct zo soepel om die tonnen heen. En daar weer het naar het eerste plak en net weer voortjan. Ja, dus zeiden ze op het voordek, het is skaken. Ja, dit weer zo mooi om te zien hoe dat
moet het uitdokteren weer. En toen zei ze dat toen komt hij. Maar ik vond het... Dat zei hij om mij te pleiten. Hij geeft even zijles. Ja, hij joeg even ziles. Ja. Maar dan gaan we nog naar Rijdouwen, want het weer net leuk, net genieten. Nee, dat is niet helemaal weer. We hebben een prachtige wedstrijdvaart. Maar we beginnen een paar dingetjes die gewoon mis. En dat beïnvloedt dan natuurlijk, dat mag niks misgaan. En ja, dan ben je laatst. En we beginnen spelen pot, dus dat we uiteindelijk laatst. Maar we hebben op zich een prachtige wedstrijd, maar een prachtig cruiserijk. Ja. En daar hebben we hartstikke leuke momenten in hand, maar ik hele vervelende momenten. Ja, En de vervelende wie wat te volgen. wat gebeurde er? Waarom moest je hem eruit? Even. Nou, we maken een gijp en daarmee raken we de bal er op het roef van Heerenveen. En toen raakte er iets kapot onder de giek en toen laat de blokken los. En dan is het stress aan boord, of net? Nou, dat valt wel wat mooi, want het zou weer loer. Dus we hier dan nog een keer oorgaan, dan hier het echt zeuren. Maar het zou weer loer, dus ja. Nou ja, het is stress aan boord in die zin, het is heel vervelend, want je weet dat je klaar bent dan. Ja. Dus dat is wel even slikken. Maar toen ben stress in die zin niet omheen en vak even delen en konden we het repareren, dat wisten we niet. Maar ja, we moesten in ieder geval toch wel proberen hier te komen bij Van Olezen. Ja. Nou ja, dan kregen we het ook nog lezen en dan maak je de rest die ik nog maar een keer houden. Ja, zij is het. Ja. Douwe, winnen op thuiswetter is altijd mooi. Age, is dat nou heb je echt voordeel op je thuiswetter? Nou, hij kent dit wetter natuurlijk, succes als zijn broekzak. Maar er zijn zoveel dingen, die te krijgen met de win. En natuurlijk weet Douwe, als geen oor werd te leiden lezen. En jaren op een peenstrieën en daar haast les van die leiden. En vooral als die win uit die hoek komt, er achter die bermen. Ik heb wel eens zijn, het is 8 maal de hoogte van het object. Dus als er een berm staat van 10 meter, dan mag je tot 80 meter rekken je hoe vier dat is les van die win. En natuurlijk weten die mannen dat. Maar net iemand die hier haast nooit komt. Nee. Maar zo nou en dan sjoch ik toch snits op je in de woordzielen. Ik denk, wat had hij daar te ziek in een keer op een snij te morgen. Ja. Ja, doe je hem dat? Ga je hem naar orenwetters maar enige regelmaat om dat toch kennen te leren? Nou, wij zien op snits, we zien op Lemmer, Jennewoord. Nou, komen wij eigenlijk net, maar dat schipvaart makkelijk, dus dat hoeft voor mij net weer, hè, dus dat wel. Maar al die orenwetters is prima, ja. Maar grauw is vrij specifiek qua de wiendraaiingen is. Ja. En wij zien eigenlijk de laatste 4 de laatste weken, zondagen achter elkaar op grauw. Gewoon elke dag zielen, elke jongen. En elk hoekje, elk godje, elke 80 meter. Nog net zoals Berend, maar ja, we weten het je aardig te vinden. Ja, maar die stelling van zo'n beam, want Age die neemde daar een beam, die is 10 meter hoog en dan was het ongeveer 80 meter daarvoor. Ja, nou ja. Hoor je maar zulke soort berekeningen Ja, tuurlijk. Ja. Ja. En die hoeken daarachter, daar moest ik altijd oppassen. Daar kan je een heel eind huis leiden. En nou door, hoe ik verzels. Dus is het grauw dan een echt specifiek wetter in vergelijking met al die oren? Want ja, ik neem aan dat Jennewoord net makkelijk is. Ja, maar Jennewoord heeft nog volle meer leiden. Daar kerst haast niks van doen, want daar vaast altijd in leiden. En hier heeft ze specifiek hier en daar. Dus daar kerst je meer omheen varen. Maar leren van wat het waardig is natuurlijk. Hè. Dat je net mooi zit, dan kan je hier 100 keer zielen en dan weet je plaatst. Ja. Laten we het eens over de scootjes hebben. Want Age die zei aan het begin van ik wie vooral nieuwsgierig naar de veroorings bij scootjes. Wat heb je hem veroren? Ons scootjes zichzelf niet. We hebben wel een set zeil. Ja, je hebt een zeil en die heem van uit grauw. Ja. Voor het eerst. Ja. Is dat een gok? Want dat heb je dan net nooit hoor. Nee, nou, een gok weet ik niet. Die mensen maakt al wat meer dan 100 jaar zeil. Dus, maar het is een hele goede zeil. En mooi is een hele goede zeil. Ja. Nou, en Douwe die er vorige keer ik al kampioen geworden en dan volle jaren. Dus de kwaliteit van het product, dat is niet buiten kijf natuurlijk. Ja. Het is alleen nog vol, het is voor u vol een gok. Hè? Nou, dat zit helemaal in het materiaal, want dat is prima de luxe. Maar het is wel een ander product een beetje. En dan moet je zelf wel weer aan wennen. We zien hier maar een bepaald zeilziel van een bepaalde leverancier. En dan komt dit en dit is wel weer even naai. Maar ja, dat is ook wel wat grappig. Ja. En je hem Douwe? Wij hebben een nijtuig en wij hebben in de voorbereiding net zo volle tijd hand. En ik heb gezegd van nou vorig hier weer het USB genoeg. Dus het nijtuig, het houden we nog mooi nij. Tegen 2 weken geleden heb ik het oprollen. En ik hoop dat het 14 dagen mooi op een rollen bloedt op het schip.
En dat wat je maar door, want dit kennen we en dan kerst standjes. En gewoon vorig jaar pakken we het boeken bij. Nou, hebben we wat ik die en dan rent het weer. Ja. Nog ben ik benijd naar wie, dus hij is wat verloren, nog 2 tugen. Maar skippen die op kop geweest binnen. En de hele onderkant plamuurt en mijn speciale nano-coating of een beetje teflonachtig wat Beppe in de pannenkoekspan net hebben, want die zal er wel geen haai in bakken. Maar de scootjes moeten erop glieren en daar dacht ik, nou dat zal er goed uitkomen, maar ik had net zo. Nee. En er is voor kapitaal en investeerd. Ja, wat doet dat spul? Nou, dan moet het skip makkelijker. Glad, super glad. Ja. Ja, de jongens die willen ontskeren met skippapier en dan ga je op korrel 400, 100, 800 op les zijn. Welke kant van skippapier moeten we nou broeken? Dus, zo glad moet het. Ja, maar daar ben je dus altijd mee bezig. Van wat? Nee? Zonder wetenschap is 15 liter toen de verlengd is behandeld. En wij skeren amper gewoon heel iets beetje. We spuiten er weer wat op en kleren. Maar leeuw je hem dan niet in dan? Nou ja, het blijkt wel, het zal wat skillen, maar dat is minimaal. Dat is echt, dat zit je in de... Of oors ben we misschien nog volle snel, en misschien ben we het ook wel, ik weet. Nee, maar ik geloof er wel in, maar net, het zit volle meer in sturen en de tuig zetten en dat soort dingen. Ja. Maar ik geloof dat je in een woord wat hij ze investeert, vermogen. Ja. Nou ja, kleren, het zal eruit komen, maar het zit hem in de finesses. Ja. Ja. Met het Joertik in ziet het anticiperen op die draaierige wien. Daar zit volle meer in. Elke slag dat die wien haast 30 graden draaide, krek op die draai en nog, jongen, de zegt, egal die wisselingen in het middenveld. Ja, en dat brengt me even bij de jouwer, die toch een prachtige opmars hier. Wat voest ervan? Ja, super. En is het gelok of is het wijsheid? Want elke keer een koersje dat die wien draaide, egal. Maar hoe hij krek op een goede moment die slag omheen maatje. En hij pakt de 3 of 4 niet een keer. Geweldig. Ja, is dat wat opvalt, Joet? Wat is je het meest opvallen, Joet? Uit zijn hemzelf natuurlijk. Ja, ik heb net zo volle tijd om op een ding te letten, dus ik weet het net. Maar dat weer, ja, bij ons gewoon goed, lekker. En jouwer, die het hartstikke goed ziel, natuurlijk, zeker. Ja. Maar die hier te verval op steen lang waar hier volgens mij het oude tuiger op die een probleem met de gaffel. Dat weer unisch voordeel, want we weer net optimaal. Nou, we zijn hier de reefjes in volgens mij. Ja, dat moet eigenlijk ik niet. Dus ja, daar terug komt de jouwer, daar vrij makkelijk omheen. En hier wijt ik relatief zien ten opzichte van hen ik wat makkelijker. Ja. Dus, we praten dadelijk verder, maar wij hebben een rubriekje. Want wij gaan op zoek naar de ultieme scootje-fan hier op het wetter, om de wedstrijdwetters heen. Daar kun mensen gaan voor opjaan. simmer@omroepfriesland.nl, dan kun je hier nog opjaan. Dan kun je op de Veenhoop misschien nog maar uitwaan. Dan krijg je een paar vragen en je moet een knoop lezen en je moet een voorspelling doen. En aan het eind van de SKS-zielerij dan kun je op de kampioensdag, op de laatste dag, op de Snitsermar, kun je winnen om met elke lok in het wedstrijdboordje mee te varen. Heel dicht op die scootjes. Dus dat is dus een rubriek. Ik roep je nog een keer op. En Joet, wie erin, die dwadde echt het spits aan te bieden. En het is net makkelijk het spits aanbieden, maar hij dwadde het aan. Dirk-Jan. Simone. Dirk-Jan. Bliksem, dood was het. Ik dwar het wel om. Ja, dan moest het spits aanbieden hè, bij de scootje-fan. Ja, dat is hartstikke mooi toch? Ik heb dat wel nog doen. Dat ben al haast alle jaren meer weer, dus komt helemaal goed. Ja. Maar wat maakt hij nou zo'n groot scootje-fan? Ja, wat maakt ik misschien een groot scootje-fan? Nou, ik ben hier op 12 en toen kocht mijn huid een scootje. En dan begin je als Ranja jongen natuurlijk in de roef. En gaande dan groei je ermee op. Ja, en momenteel draait alles bij om de scootjes. Wij zelf ik twee. Nou ja, ik wil zelf letterlijk wel skipper worden. Dus, Oké. Ja, dat moet al gebeuren. Ambitieus mandje. Ambitieus mandje, ja. Nou, hoe uitdaging sprutsen, Dirk-Jan? Ja. De scootje-fan. Ja. Wist je een soort van scootje zien en dan benam ik de SKS? Ja, nou, dat met blikken. Bist er klaar voor, ja. Dirk-Jan? Gaan we? Ja. Oké, dan komt mijn eerste vraag. Ja. Het scootje van Grauw waard Verlini hier kampioen van de SKS. Doch wie de start hier op een Pikmar net al te goed. Skipper Douwe Visser kwam net verder als een 8e plak. Waar wie Verlini hier de verrassende winnaar van de eerste wedstrijd in Grauw? Lang waar. Helemaal goed. Dat is een punt. Hey. Dat is een goede pikstart, zeiden we dan.
zeker. Vraag 2. Douwe Visser werd in 2014 voor de tweede keer kampioen met het Grauwse scootje. Zijn vakgonger rond het Helmhout wie kreeg wat minder succesvol met 2 kampioenschippen. Wat is de naam van die oud-skipper van het Grauwse scootje die nog heel dit mais hield in de SKS-vloot? Berend Mink. Vraag 3. Het Grauwse scootje had 2 bemanningsleden die het zelfs ik-skipper wienen in de SKS en wel op het scootje van Langwaar. Oer hokker 2 oud-skippers heb ik het? Nee, om het Zerkstraat. Die 12 week net. Ja, jury, wat doen we hier mooi Bouke? Want hij had één goed aan de Tjerkstra wie oud-skipper, maar Ulbe Brons maar ik en die wist er net een in. Nee, dus van 12, 1 goed, een hele punt. Hele punt. Maar nou komt het erop aan, want hij is streng, hè? Ja. Do mast een knoop dwaan. Die maag zit al in de knoop, of net? Hing het er vanaf bij wie zijn? Bouke, Zeker. wat doen we? Nou, we doen Wat Ja. doen we voor knoop? de knoop, dat is een paalsteek. Zullen we hem een keer voortland? Ja, dan Ja? Nou, Dirk-Jan. Dit is net, hè? Dit is net, nee. Hij ligt er net in. Ik denk het hier zo. Zo niet. Zo, hele minuut voorbij. Hij redt het net binnen de 30 seconden. Persoonlijk vond ik het al wel een hele mooie knoop, hè? Ja, zeker. Vooral die twaalfde, daar ligt het er wel aardig op. dichtbij. Hij wie er dichtbij inderdaad. Nou, daar krijg je van mij 1 punten van. Wijs nou. Ja? Nou, voor iemand die het spits aanbieden moest, dat er het helemaal niet mee, hè, Dirk-Jan. 3 een hele punt. Maar Bouke, er is nog een bonusvraag. Jazeker. De prognose. Ja. Waar wint er Joet en hoeveel punten kunnen daar nou nog mee scoren? Nou, als hij die echt goed heeft, heeft hij 4 punten extra. Nou, Dirk-Jan, waar wordt de winnaar op de eerste SKS-wedstrijd in Grauw? Ik zeg Akerum. Ja, Dirk-Jan, die hele 3 een hele punt. Nou heb ik eindelijk in mijn leven een keer een lieftallige assistent. En dat is cameraman Vins. Want Vins, Dirk-Jan, ja, hij is ik de eerste kandidaat voor zelfs. Die stiet nou op nummer 1. Maar wil je hem verslaan? Jou je op via simmer@omroepfriesland.nl. Je kun je het hele weekend nog inlezen in de scootjeszielerij van de SKS. En je opjaan. En dan kun je op de Veenhoop eventueel meidwaan aan de scootjequiz. En een knoopmaatje. Daar bist ook geen held in douwen. Knoop hem, Lizze. Nee, we rijden dus wel, we krijgen alles vast, maar ben ik geen knoper. Nee, dat hoed ik net beslist dus. Om goed scootjeschipper te wezen. Nee. Nou ja, dit is de scootjevent. Dirk-Jan zit hier in de studio. Welkom jongen. Dat brengt mij even bij het publiek, bij de scootjefans. Want Aga doorst 2 weken lang een soort van veldverslag op de Rabo-boord. Er komt dan publiek deel. Wat weten zij eigenlijk van het scootjeszien? Rabo is hoofdsponsor van de SKS. Ik vind dat mij wel een keer nemen. En verder op al die scootjes zit helemaal geen reclame. Maar zij nodig je meesken uit. En de ene keer is dat een groep private banking, maar de andere keer binnen het klanten alle boeren uit de Noordoostpolder. En even later binnen het alle meesken uit Noordwest-Friesland, ik neem maar wat. Maar er krijgt een hele groep meesken aan boord. En die vinden het gezellig, een bakje koffie en wat eten en een dag op een rondvaartboord. Maar die wedstrijd, had ik geen idee. Dan vreeg je zo meer horen, dan ben de eerste scootjes binnen. Wanneer zijn ze al gestart? En even later van, en waar moeten ze nu heen? En ik zei, nee, ze zijn nog net starten. En toen weer er een vraag van, die zei, hoe krijgen ze allemaal op één lijn dan als ze moeten starten? Die ding krijgt als bij het hut erin. Ze moeten op een lijn en een scot en een chauffeur. Ja. Nou ja, dan moet je dat alle keer uitlezen en dat vind ik heel dankbaar werk. En Ja. ik vind dat heel mooi werk. Maar dat stiet toch net voor de gemiddelde scootjefan, Mike, hoop je? Nee, daarom ik probeer, dat is het moeilijke. De meesten die er alles van snappen en die weten dat al. Maar dan ben ik het merendeel, kan ik gewoon zeggen. Als ze mij bij het keertsendeel zetten, ik weet net wat een bobbeslag is of wat er onder de telegraaf hing. Daar snap ik niks van. Dus zo is het spultje, zo zijn de regels. En ik ga eens voorspellen van, ik zeg, nou Mattie draait, dat ken het oors. En ja, dan draait hij. Hoe wist u dat? Ik zei, ja, hij lei stuurboord en die oren duidelijk bakboord, dus die koer net oors. En ik denk, nou die man die had er echt verstaan van, die kende ook voorspellen wat die dat skip daar dat. Ja. Dus daarom is het heel dankbaar werk, maar ik waardevol, want het jouwt
volle meer kijkplezier aan die mensen die op die ja. rondvaartboord zitten. Denk je dat het gemiddelde scootjepubliek een heel soort verstand van scootjesielen heeft? Nou, als je al die wedstrijden volgens dat ze langzamerhand, dan denk ik dat ze dat wel aardig snapt. Ja. Dat hoop ik voor de meesten, want dat maakt het wel leuker natuurlijk. Ja, is het u te lezen? Gewoon, als ik me die heb over zo'n situatie en ik stel een domme vraag over, ja, is dat gelok? Of dan zei ze mij gelok. Dan heb ik het gevoel dat ik hest van, doe je. Nou, ik denk dat de meesten, als je naar een sport zegt, dan is het hartstikke leuk. Nee, maar dat er ik wat van snapt, als er niks van snapt, dan komt het net weer om. Dus ik denk dat de meeste mensen die genieten van het zielen en ik natuurlijk de sfeer eromheen, maar ik absoluut het speeltje wel een beetje snappen, want dat maakt het volle leuker en dan kan je juist zulke soort dingen kan je dan waarderen, kan je leuk vinden, want dan denk je van nou wat stom je, die vaart er vlak achter dit. Ja, dan is het volle minder interessant dan dat je er wat van snapt. Dus ik denk dat ze dat wel... Ja. Kun je het scootjegevoel uitlezen, Douwe? Dat is moeilijk. Dat denk ik dat het heel moeilijk is. Van de week ik een journalist die bellen door en die zei, ja, als je wilt wedstrijd zeilen, waarom doe je dat dan niet in een ander soort... Ja, dat is hartstikke niet te lezen. Dan heeft het al gauw over vroeger en het feit dat dus voorouders hetzelfde handen maar voeren en direct op als wedstrijd bemanning maar voeren en skipper. Ja, en dat rent eigenlijk wat door elkaar heen, dat nou precies te definiëren, dat het moeilijk uit te lezen dan iemand die er niet over doet. Wat vind je de boventoon daarin dan voor jezelf? Is dat die traditie of is dat echt dat pure wedstrijd? Als je aan het hutje bent tussen staat en finish, gaat het gewoon op het hutje. Maar met wandelwijzen en het in stand houden, nou in de winter en het schip in die vaart houden en de vergadering om goede voorwaarden te scheppen, ben die wedstrijden leuk worden, dat doe je uiteindelijk om die traditie voor te zetten. Maar dat geldt niet op het wetter, dan gaat het alleen maar om het heust. Ja, dat is een echte wedstrijdzielen, volgens mij. Ja, of hielden die tradities voor die lieke goed als voor Douwe? Ja, die hield ik wel, maar ik ziel 60 kwadraat, ik kan lezen zielt. Maar het ziel mijn scootje, dat is Sandaar Joert, dat is teamwork. En dat werd zo beulig en dat heeft in een kwadraat net, dan hing het en dan moest het boel aan. En het is volle simpeler, volle makkelijker en dit is genieten. Dit is zielen optimaal voor. En dit is een teamspirit. Ja, absoluut. Dat bij elkaar krijgen. Ja. Bij Jenne was dat ik, hè, mooie Tjalling van den Berg. Ja, die moet eco-coaching wel. Ja. Ja. Nou ja, goed, dat kwam er Joert nog net, vooral in het begin nog net helemaal uit. Waar Ples best goed bij kwam zelfs. Maar ja, elke nier wil winnen. En elke nier dat op zijn eigen manier, zijn eigen training. Dus ja, waar zelfs is er wat het beste is. Ja. Maar was het correct van wat eerder meer dan alleen het wedstrijdspulsje. Dat is ik die jipperlading wat Douwe zei van nou je ouders, je voorouders, Paak en Beppe hadden maar schild. En dat probeer ik op die rondvaartboord ik altijd uit te lezen. Jongens, ik ben vrachtskippen. Ze moesten varen met je rappels en bieten. Met terpaarden, maar met turf moesten ze uit Drenthe halen. En als je dat die mensen vertellen en dat vroeger een noodzaak was. En dan simmerde ze een enkele keer hutzielen. Als er hield een tijd voor wie, maar voor de rest weer het verrotten op die skip. Uiteindelijk willen ze gewoon kampioen worden. Natuurlijk moet ze kampioen worden. Uiteindelijk word je gewoon kampioen worden. Als er nou jerpels of turfjes ziet, maakt het net uit. Maar Simone, wat wel altijd zo weer, het leven wie strijd. Waar is het eerst bij de bregen? Waar is het eerst met zijn vrachtje bij de kade en kan gauwste lossen, kan snel wat bij mijn vrachtje zoeken bieden en naar grens staan. Ja. En dat fanatisme, dat jij dan van die aardskippers, dat zie je er altijd al in. En dat is juist nou bij deze man nog. Ja, zij is. Dat kan je toch er net uitslaan. Nee, dat sla ik niet uit. Daar heb ik helemaal geen flat van. Hebben wij een trend, jongen, Joet? Man, de uitslag van Joet, is dat de trend voor de komende 2 weken? Nee, dat is de 1 dag. 1 dag en wij hier zien het dus Joet mooi en dan zie je daar wel Joet zin. En dan wordt weer eens krijgers om. Dus tot dit weer Joet en Menje hebben we een nijdag. Het ziet je hem net mooi, want je bent een meesterschaker. Nee, dat is niet weer. Nee, het ziet je Joet mooi. Het ziet je hem Joet mooi. Douwe, zit er een trend? Is er een trend tussen Visto van Wol? Nou, U zei dat je hem dan de jaarvrij had hier. Ja, de trend is gewoon de laatste jaren al. Dat is dus gewoon die heel weinig permitteren kerst en hij is nog een dagwinnaar. En dan had ik jaren geweest dat de winnaars altijd uit dezelfde club kwamen. Nou, die trend is wel verbrussend. De trend is echt wel zo dat iedereen het wel winnen kan. Ja. En dus ja, als dan per ongeluk, wij maken in de eerste cruiseraak een per ongeluk geslagen. Nou, dat helpt niet erin. Dat die vroeger nog wel eens gebeurd wel, maar dat gaat nou niet meer gebeuren. Ja, tot een besluit waar we gewoon de kampioen dit hier. Agem, Thomas beginnen. Wat kampioen wordt? Ja.
Hij zit er nou bij. Daar zit hij zit er wel bij, dus ik hem vreed weer. Nee, ja. Nee, Gerhard wordt kampioen. Gerhard kampioen. Ja. Dat zou het ermee zijn. Dat zou er, ja. We moeten winnen. Douwe, waar wordt de kampioen? Nou, een van de 14, ja. Ja, nou en dan Douwe. Was ook kampioen? Nee, Gerhard wordt kampioen. Die zei zelf dat de kampioen werd. Dus dat, de sfeer wordt al even goed delzet. Dat heb je natuurlijk geleerd op eco-coaching. Ja, dat is zeker. Je moet het van jezelf zeggen, hoor. Hoe zei het net? Nee. Dus daarom zeg ik dat. Zij is het, ja. Nou man, het is alweer voorbij. Je moet naar de prijsuitreiking. Ja. Noord. Zij is het, ja. En dan vertel ik voort even wat het waar voor komende man die op de Veenhoop wordt. Dan hebben wij 23 graden. Lekkere temperatuur dus. Het is windkrachtfjouwer uit het zuidwesten. Zei ik al. Ja. Nou alweer zin on. Dus man, die weer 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 met het Scootjesjournaal. En dan, doeg.